Lieve mensen, goedemiddag, goedemorgen, goedenavond, waar je ook bent. En het hangt er natuurlijk af van hoe laat je naar dit zou kijken. Ik doe iedereen de groeten. We gaan even kort praten over de politiek. En ik hoop dat ik niemand hoef te blokkeren, want ik blokkeer zoveel mensen. Maar ik zie geen verandering in mijn bestand. Mijn bestand is nog steeds hetzelfde. Ik heb nog steeds 43.000 mensen in mijn bestand, in mijn lijst. En er is niets veranderd. Ik heb mijn account op het moment op openbaar staan. En dat betekent dat een ieder langs mogen komen. Een ieder mogen komen gluren. Een ieder mogen komen piepen. Mijn account die staat op openbaar. En de mensen die ik allemaal blokkeer zijn derhalve geen followers. Want we zien geen verandering in mijn bestand. Het is nog steeds op 43.000 followers. 43.000 fans. Let wel, dagelijks blokkeer ik ongeveer 10 mensen. Tot ongeveer 20 mensen blokkeer ik dagelijks. En ik merk er helemaal niets van. Ik zie ook geen verschillen in mijn bestand. Het is juist alleen maar aan het groeien. Het is juist groter geworden. Want de mensen die ik blokkeer, zoals ik al zei, ze komen alleen maar om te kletsen. Ze komen om te ouwen, maar ze zijn geen friends. Ze zijn geen vaste followers. Ze zijn ook geen fans van me. Derhalve merken we er helemaal niets van mensen. Lieve mensen, we gaan even kort over de politiek praten. Ik hoor heel veel mensen zeggen, ja, de vergadering van de VAP was druk. Waarom was het zo druk? Maar lieve mensen, als het nou een andere partij was, zou je dat ook zeggen? De partij VAP, voor zover ik weet, het is een partij die geboren is in Suriname. De partij is geboren en getogen in Suriname. En de VAP zijn ook Surinamers. Dus waarom bepaalde mensen steeds zeggen dat waarom het zo druk was bij de VAP? We moeten opletten wat we zeggen, lieve mensen. Laten we niet generaliseren. En laten we ook niet op een discriminerende toer gaan samen. En laten we ook niet op een etnische toer gaan. Omdat, ik heb ook een onderzoek gedaan, want jullie weten, ik ben nu een van de woordvoerders van de VAP en ik doe ook onderzoek op de computer. Research, onderzoek. En ik heb een grondig onderzoek uitgevoerd. En ik heb vastgesteld dat we hebben wel enig verschillen in het bestand van de bevolking-administratie. Te weten, misschien weten een heleboel mensen het niet, maar, ik zei het al eerder, laten we niet op een racistische toer gaan. Laten we niet gaan discrimineren. Want ik hoor zoveel mensen zeggen, ja, de VAP, de vergadering was druk. Waarom dan? Mag het niet druk zijn? Dan zijn toch ook mensen, als het een andere partij was, zou je ook zoiets zeggen. Ik heb mijn broeders van de VAP gezegd, lieve mensen, jullie moeten eruit komen, jullie moeten praten. En wanneer we politiek doen, moeten we niet bang zijn. We mogen niet bang zijn. We moeten praten en we mogen praten. Dat is grondwettelijk, grondrechtelijk bepaald. Om te praten. Je mag niet bang zijn om te praten. Maar ik denk dat die friends van mij ook van de VAP, want ze kennen me al. Chan kent me ook al een tijdje. Chan die heeft ook mijn schoolpapieren onder ogen gehad. Hij heeft ook mijn schoolpapieren gezien. In Olifant. Maar dat is al een tijdje terug.
Dus ze weten, Benny Miranda, hij heeft wel op school gezeten. Benny Miranda gaat naar scoren. Want de man is de scorepapier af me. En de man benadert me omdat de man sabi me kwaliteit. En no zomaar mitrong wanvoeding woordvoerder. Niet de woordvoerder, maar één van de woordvoerders. Want apartheid abi omen woordvoerders. Omen de. Maar één van de woordvoerders. En no zomaar je trong asandati. Omdat de man sabi me kwaliteit, de man sabi dat mitranga. Vocabulaire ijzersterk, lieve mensen. En ik wil jullie natuurlijk erop wijzen, ik stel me natuurlijk primair op het standpunt, en wel onherroepelijk op het standpunt, dat we elkaar niet mogen discrimineren. De VAP is een partij van Suriname en de VAP zijn ook Surinamers. Ik zeg niet dat wij mensen, ik zeg niet dat wij die dingen die nu gebeuren, geen verandering eraan willen brengen. We zijn ermee bezig. Maar het is niet gemakkelijk. Lieve mensen, het is niet gemakkelijk. De economie was niet goed. En weet je hoe dat kwam? Dat de economie niet goed is op het moment. Omdat wanneer we praten over het herstellen van een economie die kapot is gemaakt, het conditioneren van zulks is niet eenvoudig. Het is niet gemakkelijk. En dat kost inderdaad geld, ja. Het kost geld en het is niet gemakkelijk. Weten jullie hoeveel miljoenen wij maandelijks aan uitkeringen moeten uitbetalen? Aan vaste lasten moeten uitbetalen. Ik heb de afgelopen tijden heb ik niets raars meegemaakt aangaande de financiële positie, of het financiële positie van de staat. Ik hoor wel geruchten, ik hoor wel diverse geruchten. Mensen roepen wel van alles. Maar zijn fabels. Fabels zijn dat. Lieve mensen, ik wil jullie erop wijzen, ik ga niet op persoonlijke dingen. Ik ga niet op dingen van justitie, etc. Dat zijn niet mijn zaken, dat zijn niet mijn business. We praten nu over de politiek. En ik wil jullie erop wijzen, lieve mensen, dat het goed komt met ons. Het zal heus wel goed komen. Je moet vertrouwen hebben. En natuurlijk zeg ik ook dat de VAP, de VAP, geeft de partij op zijn minst voldoende zetels. We hebben in de DNA 51 stoelen hebben we in de DNA. 51 stoelen. Ik pleit voor 31 voor de VAP. Maar uiteraard kan dat ook wel anders uitpakken. Maar ik pleit voor 31 stoelen voor de VAP. En de overige 20 stoelen mogen jullie verdelen aan de overige partijen. Lieve mensen, het is natuurlijk, als we kijken naar de situatie op het moment, en als we kijken hoe alles nu eraan toe gaat, dan kan ik jullie zeggen, en ik wil jullie ook wel voorhouden, dat we geen hoop mogen verliezen. We mogen geen hoop verliezen. Ja, ik heb Tjan gesproken. Tjan heeft me gezegd, ja, hij is blij. Hij heeft een van zijn beste woordvoerders terug. En hij is blij, ja, hij is happy. Want ze weten dat Miranda vocabulaire ijzersterk is. Ja, dus ze zijn happy. En ik ben ook happy. Lieve mensen, ik ben ook heel blij daarmee. En ik wil jullie ook erop wijzen dat er een aantal mensen waren. Ik sprak, weten jullie nog? Ik sprak gratis voor Soso. Ik sprak gratis voor Soso.
4 tot 7 jaren op Facebook over politiek, over de politieke ontwikkelingen, politieke zaken en zo, politiek zaken, sprak ik 4 tot 7 jaar op sociale media. Voor zo. En toen kreeg ik ook af en toe koskossie van mensen. Ik kreeg ook koskossie van bepaalde mensen die boos zijn op mij, etcetera, etcetera. Oké, nu ben ik bij de VAP. De man karmi, mi go, de man benader mi go, mi taki ja. En mi no be man taki nee. Bika a paisa bigi to misi, mi no be man taki nee. A paisa bigi to misi, mi no be man taki nee. Bika no one tra presi mi bi o man fende a paisa dati. No one tra presi mi bi o man fende a uroko dati enke woordvoerder, popokanda man, nanga woordvoerder man, nanga meke popokanda, etc. No one tra presi mi bi o fende a uroko dati. En a paisa bigi. Mi abe man weiger. Nederland schreef mi no man verdien money dati. Nederland schreef mi no man verdien money dati. Dan taigi no voor. Mi go naar scoren naar Nederland. Ik heb daar op school gezeten. Mi abo aan toe scoren op papiera. En dat de man VAP sabi. Dat de man besi. Mi besor ala den papiera dati aini olifant kapa. Bikana VAP mi bedeka. Adi mi esi betanga, mi de betanga, mi esi betanga nembe como to zomaar. Maar na VAP mi bedeka. Dus de man sabi mi ka. Mi no be abi fu solliciteer, schrijf briefje, solliciteer baka, etc. De man sabi mi ka. En de man besi ala mi skoro papiera. Alles aan de man besi ka. Dus de man, die de man karmi, mi no be abi mi no be abi fu go schrijf om een briefje, solliciteer om een briefje, schrijf dis dati. Asan dat no be de van nou doen. Bika papachan be sabi mika. En papachan amade tevreden na mi. Isabi saide amade tevreden na mi. Ama sabi Benny Miranda taki, Benny Miranda tanga ainya taki. Benny Miranda tanga vocabulaire. Te wani taki angamida imutanga. Mimati Gerald fu DT face refi gimme a grandi. Mimati Gerald fu DT face refi aman gimme a grandi. Aman tai gimme taki Miranda. Mi abile speki giu fa e taki boy Miranda. Gerald fu DT face tai gimme asandati. Dus te minanga Gerald e taki amanai konanga laulau vragen. Want amasabi taki mi o dai en tapu. Ube dena wan meeting, wan vergadering. En inderdaad, mi opogwe na vergadering. Bika, Gerald bede dape, Saya bede dape, mi mati Pepi bede dape, mi mati Saya bede dape na so best doen. Gerald na getuige. Fosi a vergadering dat begin. Dat de man taki, afspraak meke taki, wogi wan open gesprek tori. Nou een open gesprek. Eigenlijk wat wil taki over politiek sani. Nou gewoon ubio chillen, ubio giwang open gesprek tori. En na sa nan tongo ubio taki. Bikafa mi mati say na ifa stampa ka tongo so. Dan na sa nan tongo ubio taki. Aso ube meka afspraak. Gerald na getuige. Gerald de getuige. Dus plotseling mi si taki no asanja e verander. Dis no be de afspraak. Mi no man tang inasan disi. A daarom mi gwe. Mi opogwe. Want mi no man tang ina zout vergaderen dati. Mi no man tang inasan dati. Dat no be de afspraak. Daarom mi nego taki moro na asma. Mi nego taki na groepjes moro. Te wani kar mi wan take one. Dat kan de mi de. Maar go taki na groepjes mi nego. Nooit moro mi nego san dati. De man die zo lock you uit, go pot u een probleem. Taki lau san pot u een probleem. Nooit moro mi nego san dati. Nooit moro. Take karmi, if je karmi ta groepjes. Laatst een man bel me. Aman taki ja Benny Miranda. Isabi taki. En mi wani taki nanga you graag. Nanga ete 3 trama live. Mi taigi man taki nee bedankt. Mi nee euro komen nanga de san dat. Nooit moro. Mi nee doe de san dat. Nooit moro. Want de man die si. Ik kan you fugo live. Dat de man go taki lau sani. Dus mi nee do san dat moro. Ik doe dat niet meer. Nooit meer. Lieve mensen.
De situatie is inderdaad op het moment precair. En ik vraag jullie allemaal, laten we een beetje geduld hebben met elkaar. Het komt heus wel goed. En ik ga niet naar fabels luisteren. Fabels, etc. Want weet je, er zijn mensen die van speculaties houden, toch? Sommige mensen houden van speculaties. Ze houden van speculeren. Ze gaan speculeren. Ze eten te veel speculaties, dus dan gaan ze speculeren. En ik hou daar niet van. En ik hoor zoveel. Ze zeggen zoveel. Bepaalde mensen zeggen zoveel over. Van ja, Benny Miranda, dit en dat, etc. Dan horen ze zus, dan horen ze dat, dan horen ze zus, dan horen ze dat. Lukuno. Yo give you one waarschuwing today. Yo give you one waarschuwing today. If you know abi bewijzen. If you know abi bewijzen. No go legi wan smaye. Yo soto. If you know abi bewijzen. No go make legi wan sama. Yo soto. De ma abi wan wet de kari. Laster en gasmaat. Dat want taki na te meke wa legi wan sma. Dat je nabi bewijzen. Dat te asama go naki aangifte. Yo soto ye. Yo soto bibi mi. If je meke wa legi wan sma. Wisi anga wan fake account. I go meke a lei. Digitale politie. Digitale politie. E trek precies na pe a account dat i komoto. En tego meke wa legi wan sma zonder bewijzen. If na wan tutoli e taki, anga bewijzen, dat probleem no de. Maar if je no abi bewijzen, if je no abi bewijzen dat je go meke wa legi wan sama, bibi mi yo soto. En te yo soto, imu pai avukati money, imu pai ome money, imu pai ome money, imu pai, imu bai nyanyangi vrouw voor body nyanyanchai kongi, a ome money asan dat diri. If you no abi bewijzen, no go legi sama, no go meke wa legi sama. Bikate a man of te a vrouw dat hij go do aangifte. Dat te des koutu o sende kariu. Taki pe den bewijzen de. Dat je moet zo des koutu den bewijzen. Te no abi bewijzen, is zo toka. Te no abi bewijzen, is zo toka. Kou taki wan vrouw legi wan tra vrouw. If een vrouw legi wan tra vrouw, dat je vrouw teke een man. A vrouw teke een man, terwijl na lei. If a vrouw go naki aangifte gi a ta vrouw de. Da vrouw abi fugo na de skotu fugo bewijs. Fai du sabi taki a vrouw teke you man. Na laster anga smaat de dape. Na laster anga smaat. A vrouw de is soto 6 maanden lang of 12 maanden lang. Ika soto. Dus if je daar wan bewijs, no go make lei, gi wan trasma, yo soto. Is die van me balui? En chow ye wan man soto, chow ye wan sama soto, omdat dat make lei gi sma, uno muskreki. Want saide i go make de lei, saide i go lei. Dus chow ye wan sama soto, omdat a go make lei gi sama, uno muskreki. Omdat i no mag lei. I no mag lei. Mi familia me taki mi politiek sani aladei. Oké, de laatste tijd mi na go vaak live mo, maar me taki mi politiek sani. Maar mi no go meke lei gis matak ai. Amanja duso anga wansama. Of amanja duso. Of amandati duso. Of amanja duso. Dat is koutu elkaar met is koutu actie met akfai dusa bitaka maya duso amandat duso. Pei bewijzen de. Dat mi no man soi bewijs. Dat te no man soi bewijs dat is soto. Te no man soi bewijs dat is soto. En mi dat je naki aangifte je. Mi naki aangifte. Mi vi legi mi naki aangifte. En vi legi mi naki aangifte giu. Mi meke kanghai anga lobo anga nepte. Mi pai de money meke den go naki aangifte gi. Dat je sabita ki kan soto. I kan soto. Nou, wat waarschuwen dat Oké, lieve mensen, ik ben klaar met praten. Mino kon voor contacti lolo taki. Mina ibo mui a niet privé tori. Isabi, mi aan een openbaar ministerie.
Minai bemoei aini justitie tori et cetera. De tor dat minai bemoei in zee. Dus mi ben kota kwam pikin politiek tori eventjes. Ik ben klaar met praten. Ik ga offline, maar aladen sama mi wan begi aladen magantangi. No was ma no mu discrimineren VAP, want de man naar Surinamers ook toe. En in a bigi mi begi wan schets kabataki mi dikki even in a bevolkingsadministratie voor UNO, tapa computer, mi dikki even. Lees want to sani even online. En den sani sami si. Uno discriminatie kandra. Uno discriminatie makandra ano bon. Make you no voor etnische politiek. Bika, if u wani voor etnische politiek. If u wani voor politiek, dat VAP nou lasitok. VAP nou lasitok. Je voest ons ametaki. Nou wang hen megiwi. If u wani voor etnische politiek. Dat VAP nou lasitok. Sama na mo grote bevolkingsgroep in Zanang. Sama na mo grote bevolkingsgroep. Dus if u wani voor etnische politiek. Des masai e kosi dis etaki dat je etaki so. Sama na mo grote bevolkingsgroep in Zanang. Go Google dat je lazy luku. Go Google dat je lazy luku. En dat je ziet sama na mo grote bevolkingsgroep in Zanang. Dus if u wani voor etnische politiek. Dat je lassit ook. If a groepje taki, oké, we haar kon allemaal na wise. Ata groep da petaki, we hari allemaal kon na wise. Ata groep taki, we haar allemaal go na de samafui. If ata groep taki, we haar allemaal go na de samafui. Dat sama na mo grote groep. Sama na mo grote groep, denk ik. Sama na mo grote groep. Go Google even dat je leest loku. Dus u tapu anga etnische sani. U tapu anga u tapu anga aras tour. VAP de man naar Surinamers ook toe. VAP de man apartheid naar Suriname. Na ja de man geboren naar Surinamers de man de. Dus u tapu voor kosi de man. U tapu voor discriminatie man. U no mak discrimineren wisrefi. Want we allemaal na wang. We zijn allemaal één. En natuurlijk van de ja bepaalde smaminanga de no man vining. Want altijd ja bisma sayanga de no man vining. Ja, bi bepaalde Japanese samanga de manoman vining. Ja, bi bepaalde Hindustan samanga de manoman vining. Ja, bi bepaalde Blackaman samanga de manoman vining. Dus, ala walibis ma inoman vining nanga alasma na sosan dat de. Maar if inoman vining nanga wansma da je blokkeras ma dat puru. A wansma sa inoman vining nanga ing ano duizendsma. Na 1 of 2 of 3 of 4 of 5 isma. Da je blokkeren dat puru. Want, if je abitrobi anga wayan panesi. Ino abitrobi anga ala yampanesi. Efi abitrobi anga wansnesi. Ino abitrobi anga alas nesi. Efi abitrobi anga wan Hindustan. Ino abitrobi anga ala Hindustanen. Dus uno moest het generaliseren. Asan dat die fout. Lieve mensen, Mikabataki. Ik ga jullie groeten. Bye bye. Utambo.